Zo'n 60.000 fans in Nijmegen genoten gisteravond van een optreden van Rammstein. Wie het optreden heeft gemist, hoeft niet te treuren, want een metalband staat vanavond wederom in het Goffertpark. Toen de metalband vorig jaar in Groningen speelde, was er sprake van veel geluidsoverlast en voldeed de band niet aan de geluidsnormen. Onze verslaggever Jennifer Straub ging op onderzoek uit hoe dat in Nijmegen zit. Nou, momenteel is er nog geen concert gaande, dus we zijn even aan het meten hoe erg het geluid momenteel is. Nou, zoals u kan zien slaat het uit op zo'n 38, 39 decibel, dus dat valt nog wel mee. Maar als eenmaal het concert gaande is, gaan we ervan uit dat dat toch wel iets harder zal zijn. Omwonenden in de buurt van het Goffertpark hebben vaker last van geluidsoverlast door concerten. Ja, ons woningcomplex dat grenst natuurlijk aan het Goffertpark. We wonen relatief dichtbij, zo'n 200 meter. En met de zomer zijn er wel vaker concerten. En ja, dat heb je wel duidelijk te horen. En zeker als je ramen even hebt openstaan of de wind staat onze kant op. Dan krijg je alles luid duidelijk mee te horen. Hoewel dit hinder op kan leveren, heeft bewoner Stijn wat dat betreft geluk. Hij geniet van de flarde muziek die zijn appartement binnenkomen vliegen, maar helaas voor zijn buurtbewoners is niet iedereen even blij met die harde concerten. Ja, sommige buren die ervaren hier meer last van. Ik woon zelf aan de binnenkant van het complex, dus mijn kamer is al redelijk afgeschermd. Maar ik kan begrijpen dat de buren die meer aan de voorgevel wonen, ja, die krijgen wel echt de volle klap. Daar heb ik ook wel eens van gehoord dat die lasten van hebben en dan ook moeite met slapen door het geluidsoverlast. Haarsma benoemt hierbij ook dat de geluidshinder voor dieren hoger ligt dan voor mensen. Ja, we hebben twee vogeltjes, twee valkpakketjes. En je merkt wel dat als die harde muziek aan staat, vooral diepe bas, de diepere bastonen, dat ze daar soms wel van kunnen schrikken. Maar over het algemeen hebben ze niet heel veel hinder ervan. We staan hier bij het Rammstein Concert inmiddels. De eerste avond tot twee avonden. En we hebben zojuist weer een geluidsmeting gedaan om te kijken hoe hard het nu uitslaat nu het concert eenmaal aan gang is. Hij slaat maximaal uit op zo'n 80,6 decibel, dat valt nog redelijk mee. Pas vanaf 120 decibel is er kans op zware gehoorschade. Maar als je langdurig blootgesteld wordt aan 80 decibel, heb je ook al kans aan gehoorschade. Dus het is wel een beetje krap. En zoals u kan zien staan we redelijk ver bij het concert, bij het podium vandaan. Geluid van 80 decibel kun je 8 uur per dag veilig horen. 120 decibel of meer kan direct je gehoor beschadigen. Voor de fans een reden goed hun gehoor te beschermen, maar gelukkig voor omwonenden dus geen risico. Dit had gemeente Nijmegen erover te zeggen. Er is een evenementenvergunning verleend met daarin ook een ontheffing van het verbod op geluidhinder. Deze ontheffing is verleend op grond van de Algemene Plaatselijke Verordening, APV, en de beleidsregels geluid voor evenementen in de open lucht. Tijdens het evenement zal de gemeente controlemetingen verrichten. De ontheffinghouder moet ook zelfstandig geluidmetingen verrichten en deze in een logboek bijhouden. Rammstein speelde in 2022 al 2 uitverkochte shows in Nijmegen. De geluidsnorm in Nijmegen is geschikt voor dit soort grote evenementen. Kortom, de situatie van Groningen speelt hier dus niet.